Welkom bij deze nieuwe taalles Nederlands. Vandaag bespreken we de en de klank. Dit zijn de regels. Bij de klank schrijven we de en de g aan elkaar. Bij de klank schrijven we niet 3, maar 2 letters. De en de k. Samen klinkt dat als hunk. Voorbeelden van de klank: slang, tong, ring. Voorbeelden van de klank: bank, winkel, denk. Luister goed naar de verschillen. Bang, bank. Zing, zink. Stang, stank. Bedankt weer voor het kijken naar deze les en tot de volgende keer.